artiestennaam Eddie Oké, maar ik heet eigenlijk Eddie Koetsier. Ik word dit jaar 70 en ik speel bas, maar ik placht ook te zingen. Ad Bos, 68, gitaar, toetsen, zang. Eddie Geurtsen, 73, toetsen. Rutger Dijkstra, 35, gitaar. Boy Bostowski, drums, 1947. Geboren, dus kun je even rekenen. Nou, eigenlijk is dit ons debuutalbum hoor. Want wij spelen we spelen met elkaar al 30 jaar, behalve dan de gitarist. Maar we hadden vroeger de Blue Tape Studio. En daar hebben we een heleboel nummers opgenomen. En hebben Ad en ik die gedigitaliseerd. En toen hebben we die nummers die eigenlijk zijn blijven liggen, die hebben we weer van de plank gehaald, hebben we beter gemaakt. En toen hebben we toch die cd maar gemaakt. Ja, eigenlijk ook ter ere van Pommes een beetje. Ja, Pommes heeft iets van 9 nummers geschreven hè, van deze cd. Dus dat vinden wij dan wel heel terecht dat hij hier, dat de hommage aan Pommes eigenlijk is. Pommes is onze overleden gitarist. En daar spelen we 9 nummers, hebben we ervan op de plaat gezet. En dat vonden we leuk. Hoe ben je in mooi balkon gekomen? Nou, kan Boy misschien het beste vertellen. Ik heb de vraag niet gehoord. Hoe zijn jullie bij elkaar gekomen? Door onderling overleg. Heel goed. Nou, eigenlijk... Maar ik wou eigenlijk nog even zeggen. Ja. Ad is de oorspronkelijke drummer. Ja. Maar die kreeg last van artrose. Dus moest ik gaan drummen, maar ik heb ook last van artrose, maar ik kan beter tegen de pijn. Gelukkig heb ik geen artrose hoor. Maar... En hoe lekker is het dat je hem nog altijd speelt? Nou, ik kan me nog goed herinneren hoe ik ooit met muziek begon. Ik kan je vertellen, daar is geen verschil. Nee. Het is nog net zo als vroeger. Hoe bist je hier te lonen gekomen? Ik ken Ad van een andere groep waar we samen inspelen. En er was op een gegeven moment een gitarist nodig. En ik vind de muziek geweldig die de heren maken. En ook de verhalen en het feit dat ze gewoon een immense brok ervaring hebben bij elkaar. Zo'n 200 jaar die ik mee kan pakken. En ze hebben ook, en daar zijn ze vaak heel bescheiden over, maar een enorme staat van dienst. En eigenlijk had het een haar gescheeld of zij waren de grote Nederlandse iconen van de muziek geweest. Dat is heel aardig. Dat is heel aardig. Het is wel zo natuurlijk. Dat valt nog te bezien, maar goed. Nou, misschien kun je het alsnog worden, want je kunt weer optreden. Het ligt ook een beetje of jullie bij Omroep Friesland een beetje gaan draaien. Of dat we ergens een start hebben. Dat vind ik ook wel belangrijk. Ach ja, maar het is vooral, we doen het gewoon. Ja, het is een mijlpaal gewoon. Het blijft ook leuk om te doen.